Ja, ik wil het even hebben over die spreidingswet. Ja, want die spreidingswet heeft enorme vervelende bijwerkingen. En daar lees ik niks over en daar hoor ik niks over. Mensen schrijven mij, ja, helemaal daar uit het oosten van Nederland, uit Albergen. Albergen is een dorpje in de gemeente Tubbergen. En in Albergen hadden ze besloten om daar een AZC neer te zetten. Nou, goed. En die mensen schrijven mij allemaal over die bijwerking. En dat gaat dan als volgt. Die gemeente, die krijgt te horen, er komt een AZC, spreidingswet. Ja, 300 man. Daar zegt de gemeente nee tegen. Die zegt, dat doen we niet, daar hebben we geen zin in. Nee. Dan zegt Den Haag, nou, het moet wel, maar dan worden het er 150, maar het gaat moeten en het zal en jullie krijgen zo'n AZC. Nou, en die wordt dan door de strot gedouwd en geduwd van zo'n gemeentebestuur. Ja, en die zeggen dan maar ja. Die hebben maar ja te zeggen. En die voelen zich dan, die schamen zich. Dat ze geen baas meer zijn in eigen gemeente, daar gaat het over. Ja, en die durven dat dan ook eigenlijk niet tegen hun bewoners te zeggen van, we hebben eigenlijk niks meer te vertellen. En dan lekt dat uit. Dan lekt uit dat er toch een AZC komt. En dan worden die bewoners kwaad en woedend. Want die willen geen AZC. Die hebben er geen zin in asielzoekers. Dus die zeggen van nee, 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 nee. En dan begint het. Dan krijg je rechtszaken en dan moet die gemeente ook nog een keer gaan liegen en bedriegen. En die bewoners worden alsmaar bozer. Gevolg, gemeente en bewoners staan recht tegenover elkaar. En ja, want die jongens uit Den Haag, die zijn al lang weg, hè? Ja, zoek het maar uit. Ja, we douwen het eerst door de strot bij de gemeente. En daarna moet de gemeente door de strot van de bewoners duwen. Maar ja, gevolg, die twee krijgen zo'n enorme bonje met elkaar. Die relatie is zo verzuurd, die praten alleen nog maar via advocaten met elkaar. Dat is wat er dan gebeurt. Terwijl die bewoners best een goede relatie willen met de gemeente. Maar dat is dan onmogelijk geworden door de komst van zo'n AZC. Nou, hé, wat een bijwerking. Lever de spreidingswet.